your girl. Good morning guys, welkom terug op my YouTube channel. So we're gonna do a vlog. Oh, skut. So ek moet van kant toe gaan. What I need to do is make your sticky notes vir werk en like a planner thingy vir werk om net like goed op te sit wat ek moet doen elke week, elke maand. En zodat ik het niet kan onthou, you know. So ik maak hier altijd ik heb daar vanochtend besef, cause hey. En dan what do I need? Oh, perfume. No, but ik wil nou dat gezegd. Yeah, this is part of my what I buy for myself for my birthday. So ik ga net kijken wat kom uit daar en dan moet ik goedjes koop zolang voor Chelsea's birthday of like niet begin. Je gaat obviously niet de highway zien, but wanneer ik wil die video posten, ik wil dan obviously niet zien. Je moet zien wat ik waar koop het. But ja, wat was dat nog? Was nog iets geweest? Oh, ik had gezegd me een goed nieuws schrijf, but yo. I don't know. Maar anyway, die planner die sticky notes team. Het is altijd goed. Some of my stuff in dan. Ja. So, ik wil een top aantrekken, dus ik krijg recent coat. I think I must go with this bag. Ik ben lang was die bag gedragen, but let's go for it. Ik wonder of die altijd het earpods gecharged is, because I need that. Want ja. Oké, so we gaan die top aantrekken. Guys, kan je geloof ik heb letterlijk die outfit aangaan. Laatst jaar van mijn birthday. Like, what the fuck? Wie is het droog? Die ik ga wel op is. Nou. Oh ja. Like die. Like literally. En dan ik ga een kip aanzetten. Toen maak je van die pink dings die kan uit. Yo. Ik moet nog vandaag maken. Ik denk het gaan weird like als ik het ga toemaken. Maar anyway. Ik ben nog niet meer goed like transfer in mijn zakken. Mijn ID en lotion. Ik ga nooit nergens zonder mijn ID nemen. Mensen ziet dat gebeuren. Ik was zo skip. Mensen ziet dat gebeuren. Like. Yeah, you don't know what's gonna happen. So. Just be prepared. That's messy. Beautiful.
So probeer sy uit die English met tuskenkaart het ek kan ek skryf het ek ja. En hy perfume is met tusken en I told me, okay, but you get a discount. I told you this already. Perfume. Perfume. En dan gaan ik bootsies aantrekken. Is het nodig voor bootsies en nee, oh my word. Ik ga een crocs aantrekken. Oh. Crocs. En dan ga ik een cape aanzetten because cap and then we're good to go. Let's do it. Hier een nice eerste song wat ik wil gaan spelen is Metas. Sê my beserial don. Ja. Ja. Sê my beserial don. Ja. Ding. As Metas man. Okay. Dan moet ons my vraag vir my winkel dit of vet so. Let's scrap en moed by mekaar. Let's buy more. Okay guys, ons gaan net weer by die mall. Is baie warm op buitekant. En ek het die dikste klere aan. Maar sy is ook koud in die huis. Like, ek het letterlik gebewe in die huis, but it is what it is. Ek het ook die gekry, but dis die type planne wat ek gesoek het. Ek het like een gesoek het en ek ook op kan skryf, but kyk maar. Ek het nou 'n hele ander perfume gevat. Ja, wel wys as ek die huis kom. Want toe ek vanaf was nou 'n different ander sense op gewees van daai. Maar ek dink ek het die verkeerde een gevat. Ek het die rooi gevat. Maar was 'n swarte op. En die swarte ryk nou vir my lekkerder. I think I made a mistake. Okay guys, ek het net by die huis gekom. Ek het die baie kode koos, hy was baie mense. Nie maar overal waar ek was daar net mense en ek het op een stadium waar ek in kliks gerekord het. Die foon neergesit het, moes ook nie goed. Nancy Macy. Hallo, is daar. Anyway, by kliks. Kijk ik voor mij hier. Ik ga nog heen. Die is the last addition to the collection, you know. Is die foam wash. So now I have the foam wash. Ik heb die body wash. Ik heb die body cream. Ik heb nog een body cream. Nee, dit is scrub. En dan ik heb nog een body cream. Dit is nog een body cream. Cute. Oké, ik wil het ruiken wat te zien. Stunning. Ja. Hulle die handcream ook, so ek lig ek nog alles sê. Gaan my handcream. En dan, ek sien iemand het nog gecomment op my previous video met 'n vraag of ek 'n difference notice by my gesig, wat. En honestly nog nie, maar ek het nou die face wash, ek het nou die face wash ook gekoop. Die is heel kleintjie, dat was R55. Ja.
So, ik ga het nou van vanavond af, ga ik het nog gebruiken. Die face wash ook. En dan net kijken hoe het samen gaat werken. Maar ik denk, ik wil weer vaseline, maar het is ook gaan smeren. Because het voelt nog zo'n beetje dry, man, you know. So, kijk maar. Anyway, bij home focus. Heb ik voor mij een grap gekocht. Kijk ook cute. Stunning. Zij was 18 rand niet. Ik heb deze boven zak geweest. Zo moet het. Ja. Die zak was 15 rand niet. Ja, hij is alweer geweest. En dan voor mij heb ik die perfume gekocht. Kijk, ik is nou officially broke. Ik is nou broke. Even though, but you know, I cannot. Maar als het gaat, is het gewoon manier. Ik heb letterlijk vergeten daarvan naar goed in nou. Daar heb ik nog mijn budget die al die elkaar. Ik vind het cute. Why like dan? It's like 3D whatever. So like so. Die ene was nou 150, maar hier zijn net 3 druppels in. The two younger siblings are staying over at their grandmother's house that evening, so Colleen can have a night out, just her and Morgan. Maar zeg ik pijnlijk hoor. En die boxje lijkt bij cute. Dus ik wil die blade boxjes weg, wanneer die boxjes lijkt zo stunning. Anyway, ja. Net is maar de prijs die hier ook op voor 6 daarin. Dat is nou voor die prijs. Ik weet nog niet hoe maken, maar niet meer. Anyway. En ik heb voor die cleanser. Of wat is die dan? Cleansing foam. Ja. Dan heb ik earbuds. Earbuds is 25 rand. Dan heb ik like die kleine boek. Voor die werk. Dat ik net... Dat is nou weer goed aan. Why must it struggle? Anyway, die boek was 35 rand bij PayPal. Oh, jongens. Zo even nou niet al mijn goed lijkt neerschrijven. You know. This is not what I wanted. Ik heb een ingezocht met datums. Zo, die enige boek ga ik maar wat jaar zeggen. Samen in die birthday. Ik maak hier aan in. En ik heb die plein nog gekocht. En hier heb ik die datums op in. Nou, ik ben irritated. But anyway, ik ga naar de aanboekjes bij PayPal. Dan heb ik sticky notes. Dat was 15 rand. Ook voor die werk. En deze perfume wat ik bij. Dat is geen gekregen. I did not take the cheetah one.
Want sien nou, ek kan hom even my lekker. Ja man. Die het lank nodig om in te trek, honestly. Maar anyway, die nog ek ook lekker, maar oh, if you wanna buy me something, buy me the cheetah one by the scheme. Ugh. Okay. Anyway, it looks funny. Like what? What? Cute, very cute, very cute, very cute. Okay, so yeah, that's my little haul. Ek is nou baie upset oor die plan nou, but ek sal my te aanneem gaan koop. Nog 35 rand. Net pyn my nou van ek het dit. Anyway. Ek het nog gevra by die nasi winkels, like, hoeveel is hulle mics, you know? 2 mics for 50. I'll come back. Your man will so means force. That is simple. Take a look at this for 50. Stupid ass bitches. Anyway, I hope you guys enjoyed the video. Yeah, don't forget to like, comment, subscribe, turn on your post notifications so you get notified every time I post. And stay tuned for the next video. I'm very happy with my purchases, except the planner. Bye.